Aqualectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan off patrão cita. Se você quer cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servivo na momento que está comendo a bo. E sim, hoje, Xanantur, boa noite, contar acaba aí. Feliz noite, você não. Welcome, bom ministro que nós está aqui na entrevista com a nós está diretamente do Castico Show. Se aqui na Prensa Gracht 63 para 65, caminho nós também programa AWE, mas nem momento para tomar nota de flyer, nós também papel AWE, que é na Budget Coach, webinar que nós organizamos junto com o Castico Show, então nós também papel AWE, de situação financeira, onde ele cabeça para opiende e seguro bom de nós ainda está um programa sumamente informativo. Lá me chama primeiramente meu colega Neti, que também é presente aqui na bom ministro que nós. Neti, conta. Feliz noite para o Javier e na turco da seguimos aqui na Holanda e boa tarde para estamos seguimos por de Corsol. Danke para junto conosco viaje mais ao da Chapier dia 10 de dezembro live for de Casa de Corsol aqui na de Nachmanera. Mi colega Javier já acaba a mencionar. Sim, Javier, a nós vai para que é tumurato na parte de finança pero personal. Sim, correto. Então, lá que a minha mensagem também que hoje nos acaba. Nós estamos switch mensagem de outro estúdio que nós temos para caminho nós também tem Miguel Ruda que tem panel onde com ele e também evaluar 2021 e também tira vista de 2022 e não lo tem Soraya Verstraten, Achimaricas, Raymond Jamanica, Godalis Reina, Luigi Vaneita e também Clifton Valley que mendi que era pendiente para nós também basta caliente ave para vez mais. O nosso na casa do show, lá nós temos primeiro de nosso ministro plenipotenciário, sua palavra de bom dia aqui. Sr. Manuel, conta. Feliz noite, feliz tarde também para tu rende na makuta base que visita o programa Vicor Show. Para mim tá prazer para estar aqui na hora aqui. Para mira e prometo, você sabe que prometer que nós estamos organizar para rende na Vicor Show. Até de caso aqui nós está começar que parte de budgetering que é muito importante. Me espera que uiteindelijk depois de AWE nós rendem por ter um pouco mais conhecimento tocante de budgetering como para deal com nós. Me espera que tem hobby também agora que está by WAC e programa aqui para se que também ensina tocante de budgetering. Danke na Bosnan também que está ajudando nós com essa aqui. Para streamen, hobby danke, de querer que você mostra a trove que você de plataforma que tá que tem para pueblo, então me de querer dizer que a palavra não comitim tá gewoon enjoy, então me espera que você gosta é coisa aqui. Seguro, eu vou ver se para pueblo, mas falar você que frase costuma. Danke, Hefman. Lá nós vamos passar imediatamente na nossa invitado Nandi Awe. Sim. Laten we eerst welkom heten aan meneer Brouwer. Goedenavond, welkom in ons midden op de platform Intervistico. Dank u wel. En zeg maar gewoon Jacob. Dus Jacob, oké, dan gaan we dat proberen. En também nós temos conosco Michelin Martina. Martina, conta aí. Bom, boa noite a todos os videntes, né? Muito contente de estar aqui para contribuir também na ideia de bem-estar oral financeiro de nós amanhã. Sim. Laten we começar primeiramente, professor. Bom, na eu sou fácil de grêmio ou papel com ele. Como é a botão do nosso aqui na AWE? Eu estou trabalhando na Budget Coach. Então, quando você faz na vida, conheci realmente o resultado em nada. E comunicação para você não é bom, na trâmite, assim, não dá interesse a mesma trâmite, não. Então, esse é o que passa. Então, esse é o que eu moro sobre
Ele trabalha com a família para realizar Oké. Als wij mogen dan overschakelen naar Jaco, mag ik ook Jaco zeggen. Jaco, wie is Jaco? Micheline heeft net gezegd over budget. Mijn budget. Zou je ook in het kort daarover kunnen uitleggen wat het inhoudt? Ja, zoals gezegd, mijn naam is Jacob Brouwer. Ik ben eigenaar van Mijn Budgetcoach. En wij zijn eigenlijk een organisatie die eigenlijk van alles doet wat met geld te maken heeft. En dat kan wezen van voorlichting geven op scholen tot en met het voorkomen van huisuitzettingen. En alles wat ertussen ligt, inkomensbeheer, bewindvoering, budgetcoaching, cursussen en alles doen wij. Nou, aan tafel waren wij net aan het eten. Toen had ik gevraagd van hoe komt het dat jullie hier zijn en in aanmerking zijn gekomen met Casa Corsol. En toen had Jaco eigenlijk verteld dat in het verleden had Jaco mijn budget al contact met Casa Corsol. Hoe was dat en hoe is dan dat jullie weer terecht zijn gekomen bij Casa Corsol? Nou, ik ben altijd zeer begaan geweest met Antillianen. Dat heeft ook te maken met mijn vorige werk. Ik ben jarenlang belastingdeurwaarder geweest, waardoor ik al in aanraking kwam met heel veel Antilliaanse mensen. En toen ik net was begonnen met de bewindvoering en inkomensbeheer en budgetcoaching, kwam ik erachter van dat mijn eerste cliënten heel veel mensen waren vanaf Curaçao. Toen heb ik op een gegeven moment, ik wilde graag een oplossing bieden en ik denk ook wel dat die oplossingen er zijn. Alleen dan moet je meer mensen om je heen hebben en ik heb altijd geleerd om een groot netwerk om je heen te hebben. En toen heb ik een keer een brief geschreven naar de voormalige volgemachte minister van Curaçao hier. Zij is toen bij ons op werkbezoek geweest. Ik ben nog een aantal keren hier op gesprek geweest. Uiteindelijk is zij vertrokken. En toen meneer Manuel hier weer kwam, heb ik hem een brief gestuurd en uitgelegd van wat we terugkwamen. En zodoende zitten we nu meer. Oké. Wij praten over budgettering, mensen uit mijn landgebied, wat moet ik dan denken aan, Micheline? Wat zijn de problematieken of wat zijn de dingen die mijn landgenoten tegenkomen, waardoor ze in de problemen komen en hier aan de kaart gaan stellen van kunnen we hulp krijgen? Wat zijn de dingen? Nou, eigenlijk begint het al bij de mentaliteit. Hè? We komen met een andere mentaliteit. Je moet je gewoon aanpassen. Want er komen veel administratieve, vele je kan ook in een papiermens vertellen, dan kunnen de mensen die ons ook in een papiermens beter verstaan. Voor die horen dos Holanda enkele dos in contra mentalidad. Mas nós temos informação administrativa porque na Holanda, então sistema solamente da metodologia da dinâmica, mas agora por isso poucos na igreja. Então começar a informar, né? Como ele pode bom informar. Otanya com problema financeiro, cabo, mas eu não consegui. Otanya com problema de casa, etc. Ora vou passar melhor e utilizar. Do outro também a responsabilidade com normal não acostumado. Então também a oportunidade também. Então esse também nós também oportunidade den informatie, wij mobiliseren também de direção eigenlijk que nosso ministério estabelecer as professora se informar bom que está acontecendo si que não que está mais por que não também não se vai regular conscientemente e não com também também esse racismo também esse em nada acaba da pone que nós trabalhamos cair em problema financeiro para sombra aqui na Holanda é como para os governos vamos estar consciente que podemos caso vamos estar consciente que poderia haver logo
tinggi para. Sim. Então, na Corsol, também nós sabíamos que nós não acostumar com esse sistema. Sim. Para mim, quando eu segui que você o mais com tiki mais ponente tiki mais arriba, modo que não sei nas que você tem tiki mais minho. Oké. Ik hoor niet dat we, het is inderdaad zo, we zijn niet gewend aan het enveloppen openen, bepaalde dingen betalen. Maar wat is de voornamelijkste ding die jullie klanten, dus onze landgenoten voornamelijk, mee naar jullie toe komen? Ja, de grootste problemen zijn eigenlijk dat ze niet goed op de hoogte zijn van de wet en regelgeving die hier in Nederland geldt voor bijvoorbeeld toeslagen. Wat ook een probleem is natuurlijk, ze beginnen vaak aan een opleiding die ze niet afmaken. Ze kopen bepaalde dingen op afbetaling van wat uiteindelijk niet betaald kan worden. Kijk, ze hebben geen zicht op hetgene wat er aan geld binnenkomt en wat er uiteindelijk allemaal betaald moet worden. En daar heb je dus al een probleem. Een ander probleem is, en dat is denk ik ook de banken die dat aanbieden. Kijk, op het moment dat je in Nederland 18 bent, krijg je een brief van de bank, hartelijk gefeliciteerd, je bent jarig, je bent 18 en je mag €1000 rood staan. Ja. Nou, ik heb nog geen student bij mij die bij ons binnengekomen is, die gezegd heeft van, na die €1000, die staan niet rood. Ze staan allemaal die €1000. Is dat een verleiding? Ja, ik vind van wel. Ik vind van dat een halt toegeroepen moet worden. Ja, maar gebeurt dat ook binnen andere gemeenschappen of is het voornamelijk de Antillianen die dat... We merken het natuurlijk. Kijk, het is... leren omgaan met geld, dat is niet afhankelijk per se van afkomst of van leeftijd of van IQ. Dat ook zeker niet, want wij hebben ook hoogbegaafde mensen die dus in de problemen kunnen komen. Maar wat je wel ziet is van dat een bepaald manier van leven, dat komt wel bij Antillianen wat anders dan de Nederlanders over het algemeen. Wat zijn de voornaamste verschillen eigenlijk? Ja, ik denk dat een van de belangrijkste verschillen is natuurlijk, althans zo zie ik het dan. En Micheline moet me zeggen van of ik zit te liegen, ja of nee. Maar kijk, uiterlijk vertoon, je haartjes, je nageltjes, je kinderwagen, je kleding, dat moet allemaal goed zijn. Ja. En dat moet allemaal nieuw zijn. Nou, er zijn allerlei opties om te verzinnen om dat op een andere manier te doen. Maar kijk, als je dan zegt van nou oké, een ander belangrijk iets, en dat kan ik, ja, als Nederlander kan ik me misschien dat minder goed voorstellen, maar een verjaardagsfeestje. We hebben geldaanvragen gekregen van iemand die het verjaardagsfeestje van een kind van 1 jaar voor €5000 geld aanvraagt. Wacht even, dus iemand die in het bewind zit of zo? Ja. Wauw. Die heeft dus €30.000 die kindertoeslagaffaire geld gekregen. Ja. En die gaat dus, het kind wordt 1 jaar en dan wordt een geldaanvraag gedaan voor €5000. Wauw. Kijk, en dat is nu misschien een excess. Ja. Maar we zien dat vaker, van dat ook voor verjaardagen en voor geboortes, kraamfeesten, dat echt op soort echt hele hoge bedragen. Maar dan wil ik even teruggaan. Wat is nou, we hebben net gezegd dat de verleiding is natuurlijk groot. Maar hoe komen de mensen bij jullie dan terecht? Want dat is ook belangrijk om te weten. Want als men een of andere schuld heeft, deurwaarders bij de deur en alle soort zaken. Maar hoe komen ze dan bij jullie, bij Mijn Budgetcoach? Ja. Heel veel. Wij adverteren niet, laat ik dat vooropstellen, want dat heeft totaal geen zin. Maar veel mond-op-mond reclame. We werken ook met vaste begeleiders of zorginstellingen, of begeleiders die bij de mensen thuiskomen, die dus doorverwijzen. Maar heel veel is het gewoon mond-op-mond reclame wat je hebt. En dan, het is natuurlijk een taboe om over geld te praten, en zeker over die schulden te praten. Maar op een gegeven moment is de nood zo hoog dat je dat ook met je vriendinnen gaat bespreken. En dan wordt dat, dan komen ze uiteindelijk bij ons terecht. Dus in principe bespreken ze wel in een select gezelschap. Ja. Vertrouwelijk gezelschap. Ja. En als men bij jullie komt, durven wij wel in eerste instantie duidelijk te zijn van oké, dit is mijn problematiek. Of weten wij überhaupt wat de problematiek is? Ze denken dat ze weten wat de problematiek is, maar dan ga je op een intake bij de mensen thuis.
En dan zeg je van, nou, hoeveel schuld denk je dat je hebt? Nou, 5.000, 6.000 euro, dat zal het maximum wel wezen. Maar als we dan het traject hebben opgestart, en dan is het niet ondenkbaar dat we in één keer op de 30.000 zitten. Nou, dat gebeurt regelmatig. Nou, wat is de gemiddeld eigenlijk? De gemiddelde schuld die ligt denk ik rond 25.000, 30.000 euro. Oké, want ik heb ook bedragen van 250.000 ja. zonder een huis? Ja, klopt. Oh. Dat klopt. Okay. Dan ga je bepaalde leningen aan. En wat heel gevaarlijk is ook natuurlijk, je hebt ook die studiefinanciering. Dat is een van de belangrijkste dingen natuurlijk. Je gaat een opleiding in. Bepaalde delen krijg je vergoed, of althans krijg je kwijtschelding van. Op het moment dat je dus afgestudeerd bent of je diploma hebt gehaald. Maar ja, als je halverwege opstapt en dan zit je soms met de schuld van 50.000, 60.000 euro al. Ja, dat klopt. En daar begin je dan al. En dan ga je daar een regeling afspreken, en ga je daar een regeling. En van het een komt het ander. En nou zijn de mensen in die traject binnengestapt. Ja. Hoe gaat dat in werking? Nou, allereerst ga je een gesprek aan met de mensen om te kijken welk plan of welke hulp het beste kan. Nou, we proberen dat ook zo laag mogelijk drempelig te doen, maar we proberen wel open en eerlijk te zijn en ook aan te geven wat de kansen zijn bij bepaalde trajecten. Nou, na dus zo'n intake is het meestal met schulden, en dat heeft te maken met de wet in Nederland, kan je alleen maar op een gegeven moment in de bewindvoering terecht. Met de bewindvoering, ja, dat gaat dan via de rechtbank. Het klinkt heel hard en misschien wel beperkend, maar als je weet van hoeveel hulp je daarbij krijgt en wat je allemaal daarna voor hulp aangeboden krijgt van allerlei mensen en instanties en ook je problemen, je schulden worden opgelost. Zou je kunnen uitleggen wat is die proces van die schuldsanering? Want meestal als die naam wordt benoemd, dan gaat iedereen meteen schreeuwen en zeggen van nee. Wat houdt schuldsanering eigenlijk in? Nou, ik ga het proberen uit te leggen. Als het niet goed is, dan hoor ik het vanzelf wel. Schuldhulpverlening of schuldsanering is eigenlijk een traject waarin wordt bekeken van of jouw schulden saneerbaar zijn en of daar eventueel een oplossing voor is. Mm-hmm. Het is natuurlijk niet zo van als jij dronken achter het stuur gezeten hebt en je hebt daar een schuld van overgehouden van dat ze die meenemen in de schuldhulpverlening. Dat niet. Bepaalde schulden zijn uitgesloten, maar gewoon consumentenschulden, belastingschulden, die kunnen dus in een schuldsanering terechtkomen. In de schuldsanering houdt in alle schulden worden gerealiseerd. Er wordt een plan gemaakt en in 3 jaar tijd worden die schulden afbetaald. Kan je natuurlijk nooit alle schulden afbetalen in die 3 jaar, maar daar zijn de schuldeisers krijgen dan een voorstel van een bepaald percentage schuld en dan is het, take it or leave it. Ja, maar als je het hebt over 3 jaar, Micheline, het wordt dan 3 jaar zwaar leven, dat hoor je waarschijnlijk in eerste instantie. Ja, je moet je wel aanpassen, maar het is wel een rustig leven. Want je wordt in lastig gevallen, je krijgt geen inkomst meer. Als het beetje verkeerd gaat, dan moet je het gewoon naar ons sturen. Wij regelen het voor je. Dus in principe is het wel zwaar. Je moet je wel aanpassen, vooral aan het geld dat je dan krijgt om te eten. Ja. Maar het is wel goed leven. En er is zeker emotie escutar el proceso, mira, más fácil. Las sombras de 3 años y como por mí, comenzamos pero de 3 años también como no igual, como tem coisa para pagar, coisa para levar na boca, e na para poder coisa lá que vamos salário, sobre o que vou dar, tudo é coisa também. Ora botar tudo é coisa também, agora do monitorar o Ora pinta e trajecto aqui, hoe het 3 anos que sena, que o acordo assim durante os 3 anos não para ele não sinha, para assim por depois de 3 anos não volve cair em jibe. Em princípio, botar hanya sempre para o começo para cima, esse não acaba de começar, o botinho vai bom como botar ali, esse na moda do começo para cima. Porque ele não acaba de começar a projetar aqui, lo que vou poder fazer, lo que não vou comprar, lo que vou guardar aqui para comprar outro cima, se pode ter, que não pode ele não pode começar
sim acaba com o favor vai onde lá não se sustenta com a favor. Correcto. Depois de nada, ora entra ali com esse passa por a cancelada de interesse área também um trajecto que nós chama self-connection rei. E lá não estamos monitoreando pero da chance de para poder na mês. Tem que provar, é hora do mês que eu vou pôr. Exatamente. Prometo não será capaz de provar com o mês fora, é precisamente um mês. Então, nós miramos, vai ter que ver nossa coach e nossa nova você como governo Então, quanto é o trajeto eita dura? Zelfredzaamheid, het duurt ongeveer, we proberen dat tussen de 6 en de 9 maanden te doen. En dan gaan we eerst beginnen, zeg maar, om de mensen in plaats van weekgeld maandgeld te geven. Om te kijken, kom je nou uit met dat geld per maand? Ja. Of sta je na 3 weken op de stoep van, ik kom er niet uit. Als je dat gedaan hebt, dan ga je dus toegang geven tot hun eigen rekeningen weer. Zodat wij mee kunnen kijken om wat er gebeurt. En op die manier proberen we dus mensen langzaam klaar te stomen om het allemaal zelf weer te doen. Want dat is de opzet van het hele verhaal. Hè. Dat is ook waar wij voor staan. Wij willen gewoon hebben dat de mensen straks alles zelfstandig weer kunnen doen. Nou is het zo, mijn budget die bestaat hoe lang al? Wij bestaan vanaf 2008. Dus best lang. Ja. Wat zijn de ervaringen met ons landgenoten? In de positieve en de minder positieve zin? In de positieve kant, laat ik eerst met de negatieve beginnen. Ik wil altijd graag afsluiten met positief. Ja. Het negatieve is eigenlijk van dat veel jongeren en vooral jonge jongens, dus die ook in de schulden zitten, dat allemaal maar weglachen en wegdoen en dat daar geen boodschap aan hebben eigenlijk en daar ook niet over willen praten. Het gaat zo, ze willen gewoon een bepaalde uitstraling naar hun vriendengroep hebben om het op die manier te doen. Ja. Een ander probleem is, wat wij ook vaak gemerkt hebben, is van dat toch vrij jong de vrouwen zwanger raken en een kind hebben, waardoor ze alleenstaande moeder worden. Kijk, dat is ook een probleem waar je tegenaan loopt. Kijk, dan kan je opleiding niet meer vervolgen. Dan kan je, dus krijg je weer een schuld. Dus dat zijn ook problemen waar we tegenaan komen. Maar het positieve is gewoon dan toch wel de wilskracht door te gaan. Want het is best wel moeilijk in het begin voor de meeste mensen. Maar ik weet wel van, we hebben nu een groot aantal mensen die daarmee geholpen, dat ze toch wel blij en enthousiast zijn dat ze weer verder kunnen met hun eigen leven. En het mooiste is ook, en dat proberen wij ook in datzelfde redzaamheidstraject, als je kinderen hebt, probeer die kinderen daar ook bij te betrekken door die kinderen ook wel bepaalde vaardigheden aan te leren, om op die manier ook die kinderen klaar te stellen. Nou is het zo, er is die beruchte toeslagenaffaire. Ja, Veel van deze mensen, zijn ze niet in deze situatie gekomen door die toeslagenaffaire? Nou. Kijk, laat ik zo zeggen, als de mensen aangemerkt zijn voor die toeslagenaffaire, daar wordt een onderzoek ingesteld of ze daar recht op hebben of niet. Maar het valt, op een gegeven moment is het wel zo van dat er ook een hele categorie mensen tussen zitten, die misschien daar geen recht op hebben of maar deels recht op hebben. Oké. Ja. En dat is gewoon bekend ook, maar dat is overal. Maar die proces of die ding van toeslagenaffaire, die heeft wel impact gehad op hun, zonder meer. Hun leven en hun financiële situatie, waardoor ze eigenlijk dieper in de schulden zijn terechtgekomen, ja of niet? Ja, ze zijn daardoor, door die toeslagenaffaire zijn ze er verder in terechtgekomen. Ze zijn op een gegeven moment, hebben ze schulden gecreëerd en dan gaan ze proberen dat te verhalen. Maar is het dan niet oneerlijk geweest dat bepaalde mensen dan in een schuldtraject of beweervoerder traject zitten? Want stel dat affaire niet was geweest, misschien hadden ze wel alles een beetje in orde. Wordt er daar nu rekening mee gehouden met mensen die belasterd waren door de hele situatie? Er wordt zeer zeker rekening mee gehouden, want we hebben het natuurlijk nu over die €30.000 en daarna komt er nog een keer een heel onderzoek van wat er eventuele andere schade nog is. De politiek heeft ook al besloten om daar de partners in mee te nemen en ook de kinderen daarin mee te nemen. Dus dat wordt echt wel zorgvuldig bekeken van of dat inderdaad zo is. Van wat is de nadeel van. Kijk, en heel veel van die mensen zijn natuurlijk ook met de toeslagaffaire, omdat die mogelijkheid er bestond,
dat ze dat geld moesten betalen aan de kinderopvang en dat we dan op dat moment niet voorhanden hadden, omdat ze gekort werden door de Belastingdienst. Of dat zijn ze andere trajecten gaan. We hebben er ook een aantal gehad die dus op het vliegtuig stappen en 2 dagen later weer terugkomen. Nou, dan hoef ik u verder niet uit te leggen van wat ze gedaan hebben op Curaçao. Ja, snap ik. Ik snap het. Ja. Er is hier een vraag. Ik zie hier CJIB is één die nooit meegaat in de sanering. Klopt dat? Nee, dat klopt niet. Dat klopt. Bepaalde boetes gaan wel mee in de schuldhulpverlening en andere niet. Kijk, daarom noemde ik ook al bijvoorbeeld een boete als jij bijvoorbeeld door het rode licht rijdt met je dronken kop. Dat zou natuurlijk onrechtvaardig zijn, want dan zou je dus voortaan overal de wetten. Dat soort boetes gaan niet mee. Bepaalde groep boetes wel. En we hebben ook heel veel landgenoten die in bepaalde financiële situaties zitten door DUO. Dat is ook een groot probleem, denk ik, binnen onze mensen. Misschien komt daar Hendrik persoon aan Aki. Nou, DUO também beetje mais ingewikkeld eigenlijk. Sombra a gente sempre vai para um estudo, vou activar, vou financiar quando não financiar não tudo legal se será se você for cabelo ou se quer se você cambia, pero para seguir estudar que dá direito, se não se gostar de acordo, ou que não está consciente que se dá para virar em breve. Então nós estamos falando de vários euro. Porque de 3 cifras vai arriba. Que é esse também que é mencionado também que não consegue estudar que nada todos nós precisamos também idade. Para não vir a consciência que estudo não poderá visitar, se você escava algo bom para começar também para pôr vai também e também para pôr a profissão. E para dentro de dia, se que passa para o Jaco, Voor die duo. Ja, DUO bestaat uit een aantal leningen, vaak, en toelagers. Je kan extra lenen, maar de basisbeurs die je gaat krijgen, dat is een schuld. Maar als je diploma haalt, dan wordt die schuld kwijtgescholden. Maar wat je ook wel vaak tegenkomt is van als ze dus allerlei leningen erbij nemen om het financieel beter te krijgen, dan is dat moet je dan uiteindelijk terugbetalen. Daar wordt ook rekening mee gehouden met of je dat terug kan betalen, want je mag er geloof ik 30 jaar over doen om dat terug te betalen, dus dat is best wel lang denk ik. En daarnaast is het ook zo, want als je met die DUO de eventueel OV-boetes die erop zitten, want op het moment dat je klaar bent met je studie, moet je dat aangeven met je OV-kaart, die moet stopgezet worden. Heel veel mensen die blijven die OV-kaart gebruiken. Ja, dat is ook weer een nieuwe schuld die je gaat creëren. Dat kost je iedere maand €150 ongeveer. Oké, dat is belangrijk om te weten. Ja. Stop je studie, stop dan ook je OV. Ja. Maar ik lees hier een opmerking. DUO die kijkt niet naar wat jouw maandelijkse uitgaven zijn om de betaalbedrag die ze berekenen te bepalen. Ze gaan gewoon kijken naar je inkomen en een bedrag opstellen die misschien niet betaalbaar is voor jou. Met de DUO is het zo van iedereen die krijgt in principe ieder jaar een draagkrachtmeting, zoals dat zo mooi heet. Dan wordt er gekeken naar het inkomen wat je hebt. Ja. En aan de hand van dat inkomen wordt bekeken van of je dat inderdaad bepaalde bedragen kan aflossen. Op het moment dat dat niet kan je altijd in overleg gaan met de DUO. Oké, ik ga even rond in de commentaren. Onze collega Henry die zegt, een vraagje, onze financiële probleem zit geworteld in onze maatschappij. Het is niet kwestie van alleen budgettering. Zijn jullie wel op de hoogte van dat? Ja. Maar dat is ook een van de redenen van waarom we hier zitten. Kijk, we hebben hier ook de uitnodiging gehad om en het gesprek wat we al eerder gevoerd hebben, heeft ook betekend van hoe kunnen we dit soort problemen in de toekomst voorkomen. Kijk, er zijn heel veel Curaçaoënaren die komen hier naar Nederland toe en die denken dat hier van alles gratis is en dat je alles kan krijgen.
studiefinanciering, dat je een huis hebt, dat je inkomen hebt, wat meer zekerheden hebt. Maar ja, zo simpel is dat allemaal niet. Dus ja, je zal dus ook moeten beginnen met voorlichting te geven aan de mensen die hierheen komen. En ook in de gezinnen, dat het bespreekbaar is. Dus die voorlichting zal moeten worden gegeven vanuit Curaçao? Ook vanuit Curaçao, ja. Oké. En wanneer ze hier aankomen, dan moeten ze weer voorgelegd worden voor hoe het land zelf in werking gaat. Ja, kijk, we hebben hier heel veel mensen, wij denken, nou, we gaan een studiebeurs doen, we krijgen een studiebeurs, stoppen de opleiding, maar weten niet dat daar een boete aan vastzit. Van als je dat zijn dingen die je dus van tevoren moet weten. Hebben jullie ooit contact gehad met een of andere minister van Onderwijs, misschien via Castor Curaçao zelf, om daar voorlichting te gaan geven naar de studenten die, waar we nu zitten in december, rond februari, maart begint de SSC daar weer met de ronde van studenten die hier naartoe willen komen en ook studenten die, hoe zeg je dat, free movers, die ook deze kant op komen. Jullie hebben nooit voorlichting daar gegeven? Nee, nooit. Oké. Nou, dat zou wel fijn zijn, denk ik. Ja, hoe het daar verder gaat, nu, wat ik begrepen heb, is er wel iets van voorlichting aan hun. Maar ik denk dat je dus dat beter ook dat gezegd kan worden door mensen dus die hier zitten en ook dat hebben ervaren wat het is. Om het zo hierheen te komen en dan eigenlijk aan je lot overgelaten te worden. Want zo zie ik het nog steeds. Ik krijg hier een vraag via de app en het zegt van het is leuk om anderen jouw schulden te laten regelen. Maar hoe zit het met jullie eigen winst? Is dat een grote winst die je maakt per cliënt? Nee. Wij mogen maximaal 22 of 22,5 uur per jaar in een dossier werken. 22,5 uur? Ja. Oh. Dus de tarieven die worden door de staatssecretaris van Justitie ieder jaar vastgesteld. Dus dat zijn vastgestelde tarieven. En geloof me, als je dan het kantoor gaat bekijken met het aantal mensen dat je moet doen, dan moet je heel hard werken om enig winst te draaien. Tuurlijk, we zijn een commercieel bedrijf, tuurlijk moeten we winst draaien, want anders ben je ook niet geloofwaardig in de rechtbank, want wij worden dan ook gecontroleerd ieder jaar door middel van een audit en we moeten ieder jaar onze jaarcijfers inleveren. En dan kun je ook zien van wat het is, hoe de situatie is. Ik ben even op jullie website aan het gluren. Even door die background, maar zoals jullie op zijn website, no? Ik ben een cliënt met een klikje of ik heb hulp nodig. De klikje, dan moet trouwens, je moet niet komen te Mukana. Het trajecto, na minha in pantalla, para nós não podemos dizer. Vou aqui também. Ok. Sim. Então, começar primeiramente aqui não. Botar em ceia. Ik heb hulp nodig of ik ben een cliënt. Dan ik heb hulp nodig. Hoe komt het weer? Organigram. Organigram, telegram, connect je naar. Pero nós factor de vergüenza. Como nós estamos aqui, pai, você vai pôr aí um número, e-mail, telefone, já me te quero roupa e tal, será que a vida? Ando todo mês se aproxima, para sombra, nós personalmente crescer, não dá leitura de tawaca ali. Esse sítio nós mesmo está aberto, nós estamos com contato com o então de vez em nós vai com entrevista personal com como e com a cidade em outro. Agora que também nós a da trama de novo também, Curaçao, é meio de Jericho, então em nada também no meio de hoje, conta com Soria, anteriormente de mês nós temos dado com entrevista, não se sinta para que o boa aqui nós vamos dar o que seja que é bem caro. Não queda sentado com um vigilante, então vigilante na tempo, passou para ti, mas prometo que vai dar tempo, essa condição salário, né? Tem consta para dia, tem budget, tudo isso aí, prometo que dá prometo também, e é a mesma maneira, né? Não te pensa que isso está fechando aqui na festa, que está saindo direito. Então esse é o motivo. Sobre nós temos obrigação de ter negociação secreta. Nós também trabalhamos por um privado, então, tudo é constante confidente de nós. É dizer,
Se me tocar no mês de fora, nós não tapamos o mês over die situatie. Ja. Nou, ik wil even stilstaan bij huisvesting. Een grote problematiek hier in Nederland. Hoe is het onder onze mensen die vooral in de schulden zitten, huisuitzetting en die dingen? Nou ja, huisuitzettingen worden op dit moment niet gedaan. Omdat het van de corona is dat al een laag pitje gekomen. Ja, maar het gebeurt wel. In principe mag er niet veel voorkomen op dit moment. Oh, ik zie het. En als je dat hebt, neem dan zo spoedig mogelijk contact met ons op. Wij hebben de afgelopen jaren dus ongeveer tussen 80 en 100 huisuitzettingen weten te voorkomen. Door middel van bewindsvoering. Natuurlijk zijn er dan wel bepaalde eisen die gesteld worden, zowel door de wet als door ons, omdat we dat willen oplossen. Wij doen die huisuitzettingen kunnen wij vaak voorkomen door een zogenaamd moratorium. Een moratorium is een voorlopige voorziening. Je hebt een vonnis gekregen van de rechtbank van dat het huis ontruimd mag worden. Daar wordt een datum voor vastgesteld, voor die ontruiming. Maar op het moment dat jij dan gemeld hebt bij een hulpinstantie, en dat kan bij ons wezen, dan kunnen wij door middel van het aanvragen van een moratorium, daarom hebben wij ook een netwerk van advocaten en juristen om ons heen zitten, kan er een verzoek ingediend worden bij de rechtbank voor een voorlopige voorziening. Dat houdt dan in dat er binnen 24 uur besloten wordt van of dat die huisuitzetting door mag gaan, ja of nee. En mocht, de rechter heeft altijd te weinig tijd om dat te kunnen beoordelen, dus daar wordt dan later nog een zitting gepland waar het nog een keer dubbeltjes wordt overgedaan. Maar als er dan schuldhulpverlening wordt aangevraagd, je gaat verder ook met bewindvoering. Dus je inkomen, je hebt een vast inkomen en de lopende verplichtingen worden, dan kan jij gewoon in je woning blijven zitten. Oké. Maar je moet wel zelf op de bres komen en je moet wel zelf actie ondernemen. Wanneer komt de voedselbank in actie voor mensen met schulden? De voedselbank is eigenlijk, daar hoef je niet per se schulden voor te hebben. Dat is, per plaats is dat verschillend. Die hebben allemaal plaatselijke regelingen. En dan wordt ook gekeken naar de hoogte van je inkomen. En dan wordt ook gekeken van wat je vaste lasten zijn. En daar wordt een berekening op gemaakt. En als je boven een bepaald saldo zit per week, dan heb je wel of geen recht op voedselbank. Oké, dus het is niet zo, omdat je een subsidiëring ziet, dat je dan voedselbank krijgt? Nee, niet meer. Oké. Nee, het is niet standaard. Maar ook dan zijn er nog steeds mensen, en helaas ook Curaçaoenaren, die dan zeggen, ja, ik wil dat eten niet, want het is allemaal over de datum. Of die maken er allemaal verhalen van om daar dan niet heen te gaan om het op te halen. Is dat ook zo? Ja. Schaamte? Bij winter heel je dat? Trots. Ze nog trotsheid. Sombra ora vai se marca também de piado quando a proposta nem anide também é data da cerca esse menino da compra que conseguir problema. Mas como é pergunta la salve mente la gami wa kula kasi ngi comentário nan nós tahanya tawari dispar também para ainda não podemos solucionar. Agora, no disparo, nós temos dado para o GP, um tipo sério, lá nós vai sempre como é semana, e mês também agora no disparo pago. Pero, isso também depende de pessoa mês. Para sombra, ora vai sempre como de mês, algo de casa por dia. De mês, se nós sim, vai não doar o mês de um fundo que vou cobrir, mas a curto prazo de mês, tá bom? Se mês que nós estamos na banda, de mês nós estamos liberar com o ar, com o tirar algo que nós possa também mandar assim na mão, nós podemos usar por anos, pero é nota novo, pero se percebe que o novo também por se você dispara na banda. Então, esse é o outro que está por lá, é o que eu disse. Pero tiene que pensar que lo que não tem ideia, então, o banco está parado na cocina. Se você for pedido semanal ou para luna, você vai ser rico, você vai ser extra, se você vai ser extra também,
Tas do nabos é bom onderbouwd. Die mensen, não me tem esse sem extra avançado. Dus sim, é bom onderbouwd por a também tá bom que tá fora de mês. Pero tem gente que trabalha de muito, assim, a fora de hora não acaba, não sabe, toco bom spaargeld para minhas poder manejar isso. Sim. Outro ponto que Nanan, wat is ook van belang dat mensen kunnen beseffen op het moment dat hun beslag krijgen op hun inkomen, wat is de beslagvrije voet waar hun recht op hebben? De beslagvrije voet, dat is een hot item geweest de laatste jaren bij bewindvoerders en bij deurwaarderskantoren. De beslagvrije voet is het minimale wat je in Nederland over moet houden om te kunnen leven. Voorheen werd dat bepaald aan de hand van het inkomen plus de toeslagen. Daar ging je huur en je zorgpremie vanaf. Dan had je een bepaald bedrag, hield het je over. Tegenwoordig zijn dat gestandaardiseerde bedragen. Echter, en dat is het grote manco in deze vorm van beslagvrije voet, op het moment dat jij een laag inkomen hebt, dus tegen bijstandsniveau, dan zeggen ze glashard van 5% van je inkomen moet je afdragen voor je schulden. Dat houdt dus in dat iemand, en dat is iets wat wij heel veel constateren, dat jonge Antillianen op een kamer zitten waar ze €700 huur moeten betalen. Ze hebben een inkomen van net €1000. Daar wordt dan beslag opgelegd en dan moeten ze 5% van de €1000, dus dat is €50, moeten ze alsnog gaan betalen. Dus ze hebben helemaal geen geld meer om dat te kunnen doen. Ja, dan had ik eerst nog. Oké, ja, dat is dan helder. Ik neem aan dat jullie ook mensen krijgen die geen huis hebben, bijvoorbeeld. Ja. Hoe ga je daarmee om? Die proberen wij vaak door te verwijzen naar allerlei instanties. Het lastige voor ons is dat het moeilijk is om bij makelaars binnen te komen. Want waar gaan de problemen ontstaan? Er worden woningen huren is dan misschien nog wel een optie. Maar je moet een aantal maanden borg gaan betalen. En die borg, die is er natuurlijk niet. En daar ga je al tegenaan lopen. Ja, maar helpt de gemeente bijvoorbeeld daar niet bij? Nee. Dat is echt iets wat je zelf moet doen. Vanuit je eigen netwerk inschrijven. Dat is ook een advies die ik kan geven op het moment dat je dus als jonge Curaçaoenaar naar Nederland komt. Schrijf je direct in bij een woningbouwvereniging. En blijf daar ingeschreven staan. Want dan kan je ook in de toekomst makkelijker een woning krijgen. Ja. Wat is het gemiddeld tijd dat iemand die in Nederland woont, dus een buitenland in Nederland immigreert? Wat denken jullie van, oké, na zoveel jaar, maanden, dan komt men vaak in een probleem? Wat ongeveer? Dat is heel moeilijk in te schatten. Dat heeft ook te maken een beetje met de levensstijl die ze hebben gehad. Van waar hebben ze gewoond? Hebben ze bij familie gewoond? Of hebben ze niet bij familie gewoond? Of hebben ze een partner? Of hebben ze tijdelijk samen gewoond? Dat zijn allemaal van die elementen die een rol spelen daarin. Maar we merken wel dat er ook heel veel jongeren tussen 22, 23 jaar al in de ellende zitten. Sterker nog, ik ken ze al die vanaf net als ze volwassen zijn geworden, 18 zijn geworden, dat ze dan ook al gelijk in de ellende gaan komen. Gelijk 18? Ja. 18? Hoe kan dat nou? Dat kan heel simpel. Nederland is zo van, ik noem maar een dwarsstraat, van je gaat naar de tandarts op 17-jarige leeftijd en je laat je gebit renoveren. Je hebt een schuld van €1000. Nou, ik denk, ik ben nog 18, dus mijn ouders pakken dat wel op. Je ouders kunnen dat niet oppakken. Vervolgens zegt de wet, oké, als je 18 bent, ben je zelf erbij aan. Dus dan kom je naar 18. Plus die €1000 die al rood kon staan bij de dienst, dan zit je al op €2000. Ja. Het is wel een beetje makkelijk, hè? Ja, maar ik denk ook, en dat ben ik net misschien vergeten te zeggen, van op het moment dat je dus echt de mensen ook voorlichting gaat geven
van wat hier naar Nederland te komen, dat je ze ook moet aanbieden, een cursus budgetteren, van wat ga je nou tegenkomen, van waar heb je nu wel recht op en waar kon je niet, wanneer heb je wel recht op huurtoeslag, wanneer niet, hoe zit het met de zorgtoeslag, hoe zit het met je eigen inkomen, hoe kan ik mijn boodschappen doen, hoe kan ik goedkopere boodschappen doen. Kijk, dat zijn ook cursussen die wij dus ook regelmatig organiseren voor onze cliënten. Helaas door de corona gaat dat helaas niet door, maar ook dan is dat iets van waar je op kan trainen en waar je mee om kan gaan. Ja. Mensen die mij vragen over huurtoeslag, storttoeslag en al die toeslagen, ik zeg van liever doe je dat niet. Is dat een goede tip of een slechte tip? Ik denk een slechte tip. Ja? Ja. Nou, omdat... Ja, de ervaring leert je wat anders, hè? Ja, kijk, natuurlijk, heel veel mensen zitten net op de grens wel of niet. Kijk, dat kan je berekenen. Kijk, er is een hele mooie site van de belastingproefberekening.nl is dat. Nou, Daar kan je dus prima je gegevens invullen en dan kan je rekenen. Neem het wat ruimer, zeg ik altijd. Als je het wat ruimer neemt, krijg je misschien dat jaar erop wat terug. Dan, heel vaak vergeten de mensen, als ze in de uitkering gezeten hebben en ze gaan dan werken, de toeslagen stop te zetten of de toeslagen aan te passen. Want die toeslagen gaat over het jaar, niet over je maandinkomen, maar over je jaarinkomen. Dus de toeslagen van 2021 geldt van januari tot en met december 2021. Ja, maar iemand die werkt via een uitzendbureau en die krijgt per week, noem maar wat op, €400 per week. En dat gebeurt 6 maanden. Dan gaat hij voor een ander uitzendbureau werken. Daar krijgt hij €475 per week. Ja, maar dan weer na 3 maanden weer van een andere. Daar is het €250 per week. Ja, dat klopt. Maar dat kan je dus, dan kan je hem dus echt per maand aan je instellen. Want op het moment dat jij denkt van nou, ik ga hier werken, ik ga dat verdienen. Maar je moet nooit van je netto bedragen uitgaan. Je moet wel van je bruto bedragen uitgaan. Want de toeslagen worden daarop gebaseerd. Ja, daar zeg het al, netto, bruto. Sommige mensen denken van... Ja, je krijgt €400, denk je nou €400. Nee, het is in principe 500 of in sommige gevallen 100 meer. Het is een complexe thema, denk ik, hè? Ja, heel complex. Pero también quiero agregar un paviamento mais também, Esta mais fácil. Ora por que ela tem, então salários especificados e também da visa que coisa bom bruto. E ele gewoon é parte administrativo nós temos que dieta bem aproveitado. Nós ainda ter aña botar atrás a bom cambia de salários para o vai berekenen. Como dia tempo cada 3 semanas por berekenen se o salário se vai. Se é que também é posto não dá problema. Se você cambia de trabalho, o salário sube, cheque mensura. Você pode bom depois de aña, lo que acumular para ver não tem. Desmio por muito tempo. Com tele, cada 3 lunas, 6 lunas, é um trabalho, é uma disciplina, mas é cuidado também. Então, como é tipo com a certa, tá lindo. Ja. Nu lees ik hier een opmerking. Ik was 18 en kwam in de problemen na mijn 36e. Heb ik mij bij mijn budgetcoach aangemeld. Ik ben nu uit de schulden, maar leuk is het niet, want er wordt verder en er gaat op dezelfde voet verder. Blijft hier in Nederland armoede bij laaggeschoolde personen. Ik begrijp het niet zo goed, maar in ieder geval, mijn punt is, wekelijks is op televisie te zien waarbij je nu niet de Antillianen zien, maar juist de Nederlanders die op televisie zitten en met schuldproblemen. Ik heb gemerkt dat die ding van schulden die heeft niks te maken met opgeleid en niet opgeleid. Klopt. Hoe komt het dat die schuldproblematiek dan zo hoog en zo groot kan zijn hier in Nederland? Nou, dat is eigenlijk denk ik, kijk, alles wat op tv komt. Ik heb jarenlang achter een scherm in het begin van de jaren van uitstel en executie meegewerkt. Ja. Dus ik heb daar wel het een en ander aan ervaring opgedaan. Waar de meeste mensen eigenlijk de mist mee ingaan, is ook vaak impuls aankopen. En dat wil zeggen van, je ziet een tv
Je moet hem hebben, zonder dat je het gaat vergelijken of zonder dat je kijkt, kan ik het betalen? Nou ja, dan denk je van, nou ja, weet je wat, ik koop die tv, want dan schuif ik mijn huur, kan ik wel mee, want volgende week krijg ik zoveel geld binnen. En zoveel die week erop krijg ik dat weer. Kijk, en dan ga je de problematiek verschuiven. Je moet, als je iets moet kopen, bewust met je geld omgaan. Je moet bewust gaan kijken, van kan ik het betalen? En is het ook hetgene wat ik nodig heb? Mijn vrouw wordt helemaal gek van me af en toe. Want dan lopen we in de winkel en dan wil ze een blouseje of een truitje kopen. En dan zegt ze van, nou, dat is wel goedkoop, hè? Dat is in de uitverkoop. Ik zeg, ja. Ik zeg, heb je het nodig? Geloof me, dat vindt ze niet leuk, hoor. Maar waar blijft de spontaniteit dan, Jacob? Die spontaniteit die blijft ook wel, maar je moet bewuster gaan. Kijk, er zijn heel veel dingen die je kan kopen in de uitverkoop. We gaan straks weer de uitverkoop in. Als je dan het geld hebt, koop dan in de uitverkoop een winterjas of iets. Ik moet eerlijk zeggen, zo leef ik. Dus make-up, alles uitverkoop. Ja. Ik koop ook al mijn kleding allemaal in een outletcentrum of in de uitverkoop. Ja, ik ook. Kijk, en daar gaat het vaak mis. Dus je ziet dan, je hebt een feest. Nou, Ja. Ik heb begrepen dat een aantal jaren nog wel eens een keer een feestje hebben hier en daar. Dus dan gaan ze daarheen. Er moet een nieuwe jurk komen. Er moeten nieuwe schoenen bij. De haren moeten gedaan zijn. En dan ben je zo een paar €100 kwijt. En dan heb je nog niet gesproken over het cadeau. Wat je eventueel mee moet nemen. Kijk, en dan zijn wij misschien Nederlanders daar wat nuchterder in en makkelijker in. Maar ja, dan kijken we, nou, wat hangt er in elkaar? Nou, dat trek ik eruit. En hier kan ik ook wel mee voor. Nee, maar... Lijkt wel alsof ik een Nederlander ben. Ik zat ook te kijken van, dat klinkt bekend. Zo doe ik ook. Er hangen een heleboel dingen met nog die labeltjes. Dus dan haal ik eentje eruit uit de kast. Dat ben ik ook, ja. Wij organiseren, en helaas ging dat niet meer door de corona gebeuren, organiseren wij kledingbeurzen voor onze cliënten. En dat is niet alleen dat doen we dan in samenwerking met kerken, met 2 kerken in Papendrecht doen we dat. En dan nodigen ook de mensen van de voedselbank uit en met van vluchtelingenwerk. En dus we proberen daar een algemeen iets van te maken. Maar als u ziet van hoeveel kleding wij daar krijgen, waar nog de prijskaartjes in zitten, waar de schoenen nog in de dozen zitten, dus onvoorstelbaar. Ja. Nou is het zo, want ik zeg gewoon iets van mezelf. Ik heb een brief ontvangen van de Belastingdienst, mogelijk toeslag, affaire ding. Dus nu ben ik aangemeld, lichte toets, niet doorgekomen, we weten het niet, want ze zeggen van, ja, we kunnen zien dat je terug moest betalen 2005 tot en met 2009. Maar je komt de lichte toets niet door. Een hele gedoe, hun en dat. Maar wat mij eigenlijk is opgemerkt, ik krijg van de gemeente dan iemand thuis gestuurd, een wijkcoach. Ja. Die komt samen met mij, doordat ik een slachtoffer ben. Die komt samen met mij mijn situatie bekijken. En dan hoor ik een heleboel dingen die bestaan, die ik niks ervan wist. Ja, klopt. Dat klopt helemaal. Hoe kunnen de mensen die het echt nodig hebben, want ik heb het niet nodig, moet ik eerlijk zeggen, maar er zijn wel mensen die het nodig hebben. Hoe kunnen die mensen dan wel die dingen weten, zodat ze gebruik kunnen maken van deze dingen? Ja, dat is vaak is dat met de hulpverlening eromheen. Kijk, wij weten nog geen eens welke fondsen er allemaal zijn. Maar je moet ervan uitgaan dat iedere woonplaats of iedere plaats waar je woont, zijn er de zogenaamde algemene sociale fondsen. Dat zijn fondsen die meestal ook gesubsidieerd worden door de gemeente en door de kerken. Van waar je een beroep op kan doen. Je kan een beroep doen op allerlei SUN, dat is ook zo'n bekende Stichting Urgente Noden. Dat is een landelijke organisatie, daar kan je. Maar het is ook van mond tot mond van bepaalde dingen doen. En de gemeentes, die proberen zoveel min mogelijk te laten zien. Kijk, nu is het een politieke kwestie geworden, de toeslagaffaire. Ja, en nu hebben ze in één keer worden alle registers opengetrokken om die mensen te helpen. En terecht, laat ik dat vooropstellen. Maar ze moeten altijd zo open zijn naar de mensen toe. Ja, dat vind ik ook, want ik wist van die
een heleboel dingen niet. Dus plotseling hoor ik van, dit bestaat, dat bestaat, dat bestaat. Maar het grappige is, als ze gaan aanmelden voor mij, ik kom niet in aanmerking, omdat, ja. Ik krijg hier een WhatsApp-vraag van, geven jullie ook tips bijvoorbeeld met het kopen van spullen voor, nu zitten we in de kerstperiode. Ik lees bij Bizijn die zegt, die koopte een jaartje achteraf. Ja. Maar ook van, koop bijvoorbeeld ledlampen, koop bepaalde andere artikelen die je mee kan sparen. Ja, en je krijgt ook vaak woningen met dat ouderwetse leidingen en ook verwarmingssysteem die niet digitaal is. Geven jullie ook tips daarover? Wij, wat ik al eerder heb aangegeven, wij organiseren regelmatig voor onze cliënten zogenaamde budgetcursussen. En dat is eigenlijk een heel simpel overzicht. We hebben een budgetoverzicht. Trouwens, als de mensen digitaal budgetoverzicht, als de mensen dat willen, kunnen ze een mailtje naar ons sturen. Sturen wij zo een digitaal budgetoverzicht naar de mensen terug, waar ze dat zelf in kunnen. Alleen geef ik wel de tip, wees eerlijk zoals je het invult. En niet uit je hoofd, maar haal het van je bankafschriften. Want daar zit nog wel een keer een manco in. Wij merken gewoon van iemand. En dus maar gewoon een losse vraag. Als ik zeg van, wat verdien je netto per uur? Bijna niemand kan zeggen wat hij netto per uur verdient. Maar het is wel van belang dat je weet wat je het is. Waarom? Je gaat je gedachten erop aan fixen. Want stel je voor, je verdient 10 euro netto per uur. Je gaat een spijkerbroek kopen, die kost 100 euro. Vind jij het dan waard om 10 uur te werken voor die spijkerbroek van 100? Ik koop geen spijkerbroek van 10 euro. Ja, maar het kan ook iets anders zijn, maar het is een stukje bewustwording van hoe je het bent. Kijk, en dat proberen wij ook te doen. Er zijn heel veel mensen die hebben die stickers nee op de brievenbus zitten. Wij geen folder willen. Juist folders. Juist folders, want je kan 30% op je huishouden besparen als je gebruik maakt van de aanbiedingen. Oh, dat is wel waar. Ja, maar ja, je krijgt ze ook digitaal als je het niet... Ja, maar dan moet je ze openen. Ja. Maar ik heb een app. Ja, maar... Ja. Je hebt een app en dan open je de folder van Kruidvat, open je de folder van Dirk, open de folder van Albertijn, open de folder van Kruidvat. Maar het voordeel van folders zelf is dat je ze naast elkaar kan leggen, want je zal zien, bepaalde producten zijn bij diverse bedrijven altijd in de... Ja, maar die papierding is ook een beetje lastig, toch? Ja. Altijd papier, elke week, je moet naar de prullenbak en zo. Ja, dat is wel, maar je verdient het wel, dat geldt wel terug. Dat is wel waar. Je beweegt ook, Even de laatste vraag. Malafide schuldhulpverleners, bestaan die echt? Jawel. Ja, die bestaan. Hoe kan je dat herkennen? Hoe kan iemand dat zien van, oké, deze moet ik niet in zee gaan? Kijk, het is altijd heel moeilijk, maar ik vind wat je mag verwachten van al deze instanties is dat ze transparant zijn. Dat je mee kan kijken met hetgene. Mensen die bij ons in de wind zitten of in inkomensbeheer zitten, die hebben toegang tot een systeem. Die kunnen volgen wat wij doen op hun bankrekening. Je moet ook meekijken en laten zien aan degene die jou helpt, dat je meekijkt, dat je vragen stelt, kritische vragen stelt. Ja. Wij hebben ieder jaar een audit van de rechtbank, ieder jaar 10% van onze dossiers wordt doorgelicht om te kijken van of er gekke dingen in zitten. Oké. In Nanta hebben we een harde ding. Dat is de mes, niet aan bij de tranen, mijn budgetload. No propaganda ni nada, pues sombra para transparencia. So prometen niet al treinando. Mitad de ayuda un par de clientes que no estaba pensando comparar esse sistema mesmo da guarda dele, pero botar mira tudo lo que não está assim e não está controlada. Também me conheci na situação que eu vejo então quando eu mira aqui quando a empresa brasileira não consegue ser um remoto. E me indiquei da para era bom de papel para acho que não tem a banca Swift. Então, esse sistema, assim, onde eu estou usando, era muito melhor que adentro do meu salário, do que açaí, do que eu tenho no subsídio, do que eu tenho nas outras, por bolsa da minha. Agora nós pagamos nós modelo na altura e a série na minha. Então,
sorteio como justamente começar a trabalhar durante a temporada também um problema aqui e nada Ok. Beleza, de sábado também bom programa, dat er bom zijn voor binnen, dus deze eilanden, Bonaire, Sint-Eustatius, Saba, en aan voor trainingen, ons trainen aan voor zien, hoopie informatie en compagnie, hoopie important. Dus mensen van de beste eilanden willen graag dat jullie informatie voor hun komen geven. Ja? Ja. A veces también nos debe concientizar. Esa es la palabra en que lo que tengo en la entrevista aquí, ser consciente de lo que estamos haciendo con finanzas. Compra consciente, paga consciente, cosas que pueden ser, pensa 2, 3, 4, você não estou comprando o telefone, não passar no que você decidir. É mesmo trabalho de como guardo a campina. É mesmo como se fazer na campina, o outro se manda que mais caro de aqui. Black Friday. Exatamente. Compra consciente, paga depois. Deveria ser consciente, conscientizar bom e boa finanças. Ik moet echt lachen, want gisteren ging ik naar de supermarkt en er waren 3 Fernandes, die grote flessen voor €4. Nou, weet je wat ik dacht? Ik koop mijn dranken voor de kerst alvast. Ja, wat is het? Nou, ik zou zeggen, en dat weet onze volkswerk, als wij doen de basisboodschappen aan in Nederland, voor de rest gaan we naar Duitsland. Ja, gelijk heb je. Ja. Zo kan je dus met je boodschappen kan je dus ook goed kijken. En prijsvergelijking. Ik heb voor 10,74. Ja, dat is... Maar ik wil nog even één ding zeggen, wat wij ook veel constateren op dit moment met Curaçaoenaren, is het volgende. Heel veel mensen denken van, weet je wat, die horen de werkers in de zorg, die willen allemaal als ZZP'er in één keer aan de slag gaan in de zorg. Ja, goede punt. Ja. Je moet echt daar een plan voor maken. Het is niet zo, want dan gaan ze denken, nou ik krijg €35, 30 of €35 per uur, dan gaan ze even snel rekenen, zoveel uur kan ik werken. Maar ze vergeten zo verschrikkelijk veel. En we zien nog steeds mensen die dat eigenlijk zien van, nou jongens, we hebben het lek boven, zoals we dat zo netjes zeggen. Maar ze gaan daardoor juist in het probleem komen. Ze weten niet dat ze een boekhouding moeten hebben. Ze weten niet dat ze een bedrijfsverzekering moeten hebben. Een arbeidsongeschiktheidsverzekering. De boekhouding moet je betalen. Je moet je btw-aangiftes doen. Je moet je eigen facturen opmaken. Dat zijn allemaal dingen die ze zo snel vergeten. Want ze zien alleen maar dat bedrag staan. En ze vergeten nog alle dingen mee. Geven jullie daarbij ook hulp? Wij zijn daarmee begonnen. Om dat ook daardoor in de mensen te begeleiden. We zijn alleen nog op zoek naar een boekhouder die dat op een normaal tarief wil doen. En ook we kennen eentje. We kennen eentje. Na afloop kunnen we... Dan kunnen we dat ook. Kijk, want wij zijn als bewindvoerder, ben je wel verantwoordelijk voor die boekhouding. En als bedrijf aansprakelijk in principe. Ja. Maar als je dat nou met goede afspraken kan zeggen, nou, zo gaan we de route doen. Jij maakt de factuur op, jij doet de boekhouding, jij doet de belastingaangiftes. Dan kan je alle problemen voorkomen. Maar je ziet ook vaak dat zijn ze ZZP'er en dan hebben ze 1 rekening. Privé en zakelijk loopt lekker door elkaar heen. Nee, dat kan niet. Maar dat zijn al de basis. Want 2 rekeningen kost geld. Ja, maar hoe... Nee. Ik wilde dat toch nog even... Ja. Ik wil zeggen dat ik heel veel heb geleerd vandaag. Ook een aantal verhalen die ik ooit denk van, oh jee, dit is echt zwaar, denk ik. Ik denk dat we nog een keer moeten komen. We moeten nog een keer samenkomen. Nog een keer voor de diverse over een paar maanden, maar ook nog nieuwe, want we hebben niet over corona bijvoorbeeld besproken. Ja. Ik neem aan dat veel mensen in schuldproblemen ook zijn gekomen door de hele COVID-periode. Ja. Wij krijgen binnenkort weer, zoals ik al zei, een aantal studenten naar Nederland. Toevallig was met de minister van Onderwijs zo net aan het appen. We krijgen volgend jaar weer een aantal studenten deze kant op. Wat kunnen wij hun aanbieden? Natuurlijk via Curaçao
onze GEF-min nu, die is bijna alleen GEF-min voor de studenten, heb ik begrepen, want hij heeft zelfs goedkope tickets gekregen voor studenten. Dus, maar wij komen zeker nog een keer om verder te gaan over deze thema. Graag zelfs. We willen jullie bedanken en hopelijk zien we elkaar snel weer. Ja, jullie ook bedankt en ook de volgende nachtminister dat wij de gelegenheid gekregen hebben om dit toch met elkaar te kunnen bespreken. En ik denk dat dat het belang van alle partijen is. Ja. Oké. Is goed. Jullie dank je. Na hora, não sei, vai ajuda e não sei vai informar também. Ele não quer né? Chega cerca, acabou com a ajudar. Na tempo da vacina. Yes. Seguro. Yes. Neto, bom programa hoje, Robert. Sim, programa, de maneira mais bisa, lo tá bom para não vir back. E assim, você não quer que dê outro setting em si. Você pode anunciar o programa, adelantar, laga hin não por formular, não pergunta, não mandar na inbox, então nós vai deliberar especificamente riba e pergunta não de hin não. Te quer senão nós temos vai draai e programa próximo já assim na in não pro. Já, uit na mes puntra na pergunta não e nós por dona na contesta não. Mas gericht riba lo qual con nan mesti mester. E coisa essa feira aqui mesti bem back com. Sim, mesti bem back seguro. A mim pena maneira como já anda para aqui atrás aqui. Assim, das maneiras um par de dados mais sobre a blanca e banda né. Me despeja com nós na casa também desfrutar danke para bom reação com nós tanya. Entre outros casos door budget coach danke na bosso bom programa colega nan gelijk nieuw programma inplannen lees ik hier van de Janice. Dus nós está seguro contente que o programa aqui vez mais bota notando a diferença de tipo de programa não conosco. Nós sendo para boa conta conosco também sigue assim também. Nós está pendente e não a começar ainda vez aqui. Nós também tem outro programa completamente diferente também. Para boa mira como também está guardando o programa para start. Assim que está start que logo tem outro canal mais claro se conosco vez aqui. E bem entrevista o que era pendente para são bem Miguel Hudo com seu time logo evaluar 2021 então aqui que também vini para nós dushi Reino Holandês 2022. Esse é o bilhete toekomst lang je net aan de festambo. Esse é o bilhete toekomst para nós dois awe. So aqui dá tudo Miguel Gustim solo bom aí de pantalla que me nós te bisabo te já domingo com Deus que preparava humor para por goza e har tremendo já domingo. Que de coisa gala atenção esse máquina então. Já me tá pouco. É viagem. É chão, a mim busca chão. Bueno, são não vai. Que a mim busca quem? Não, você aqui também me atendeu e coisa que corante saca de QR code falsificar uma comandante com nota club, uma comandante com eminente QR code de São Domingo. Então, tem uma pergunta tá com se o QR code de São Domingo não tá conta na corção não. Qual é essa 30? Não, tá com artista na se apresentar olha então. Minuto ding. Já domingo eu disse que, olha, bom, nós tínhamos coisa net para porque depende de já domingo eu.